Tijdens die de middelbare school Dalton Dokkum in het teken van een VR-experience. Basisschoolbaan mochten deelnemen aan deze activiteit. Maar als doel om de school beter kennen te leren. Ze doen een VR-experience en de bedoeling is om ze via een VR-experience een beeld te geven van wat is Daltononderwijs eigenlijk. Want dat is bij heel veel mensen nog vaak een vraag. Wat is dat? Nou, en op deze manier proberen wij dat de leerlingen ook duidelijk te maken. En die VR-experience voelt goed in de smaak bij de leerlingen. Heel leuk, een beetje spannend als eerst, want iedereen zag er heel raar uit. En je had toen die skelet, armen en handen, maar verder was het wel leuk. Wie veel spannend, alleen ik wil raar, want de zicht is de jip heel goed en ja, dat is wel raar. Nou, het was heel leuk. Je zit er zeg maar in een hele andere wereld. Het is heel gek en je moet een beetje samenwerken en dan moet je dus zeg maar uiteindelijk een sleutel vinden. En ik denk dat hun dat ook aan het zijn, ja. Leuk, omdat het gewoon een soort van game is en ja, dat vind ik wel leuk. De band vinden het dus leuk. Maar hebben we ook goed terug waarom ze deze activiteiten doen. Het is een doedag, want we misschien willen naar deze school. En nou, dan doen ze dus hele leuke dingen en ja, zoals dat. Misschien voor de grotere squallen en om te zien of hoe het gaat en zo. Van de mei hoopt het band meer kennis te jan over het Daltononderwijs. Want in Friesland is dat minder bekend. Wij zijn de enige Dalton-school voor voortgezet onderwijs in Friesland. Landelijk gezien zijn er een heleboel Dalton-scholen. Maar wij zijn de enige in Friesland inderdaad. Dus ja, soms een beetje een vreemde eend in de bijt, maar allemaal met hetzelfde doel.